Welkom bij het programma Gewest Friesland, wat alle weekend wat zien laat wat er in de landelijke programma's van Gewest tot Gewest, die tussen 1964 en 2004 van de landelijke televisie wien. Daar vind ik Friese reportages in te zien, die laten we zo volle mogelijk zien, Safir, als die er alle jaar nog binnen. We praten erover met Johan van der Zee, want dat is de programmamaker zo'n 1968 bij van Gewest tot Gewest van de Friese zaken. En die had dus een heel soort in de Friese cultuur en de kunst omslaan, Johan. Ja, want ja, de Friese cultuur, dat is zo geweldig. Ja, ik zou haast weten wat is Friese cultuur. Maar, ja, dat weet ik echt niet. ik had u toch van, nou ja, we praten over de taal als over provincies, maar verder, ja, de kunstuiteringen, die binnen dan in die taal, dat het door boeken en toneelstukken gaat. Maar als het door de beeld in de kunst gaat, nou ja, dan is het landschapje misschien een beetje oors, maar als dan praat ik eerst over Friese cultuur, dat weet ik eigenlijk niet. Daar komen we ongetwijfeld een keer bij waarom. Want het is dus altijd een onleiding, die journalistieke onleiding, die is haast om een bepaald programma te maken. Hoe kom je nou op het programma wat je in jongetje 89 maken over Gerrit Benner, de kunstschilder? Nou, er waren een paar onleidingen. Er was een grote uitstalling in Singer, in Laren. Dat is een vrij wichtig museum. En er was een boek. Boek schreef toch Luc Brons. Man hier eerst een grote textielketen in Nederland, maar is later kunsthistorisch studering en hier dus een boek over Benner schreven. En die zou er echt van alles over vertellen. Hij woonde in Amsterdam in een heel groot huis en hij hier hele mooie schilderijen van Karel Willink hier in zijn huis. En nou, ik geloof 1 of 2 dagen van tevoren belde hij mij op dat het toch maar net troggies ging komen, want als wij bij hem thuis kwamen, dan zouden de mensen al die schilderijen zien en dan zouden ze die schilderijen erbij stellen. Zijn vrouw wie in diezelfde tijd ook een soort in hetzelfde huis op televisie, maar goed, hij woorde dus kennelijk net. Ja. En toen had ik Peter Cascadel bellen en die woorde van Dwan en die had het waarschijnlijk volle beter dingen als dat Brons dat ooit die hebben zoeken. Want ja, Peter die koeën Willink en koeën Bennerek en ja, die kon ik goed over vertellen. Ja. Dat doet er ook in de volgende reportage die in 89 van Gewest tot Gewest kwam. En die begint zelfs met mooie loeden bij prachtige schilderijen van Gerrit Benner. Dit is het dorp. Dat is ook echt heel karakteristiek Friesland. Alle kenmerken van een dorp in Friesland, een klein dorp in Friesland, zijn hier in kleur en vorm samengebald. En het aardige is natuurlijk dat hij dit schilderij uitgerekend in 1954 als een soort afscheid van Friesland heeft geschilderd. Want toen ging hij naar Amsterdam. Dit is nou echt Friesland zoals hij het eigenlijk, geestelijk gesproken, nooit heeft verlaten. Hij heeft tegen mij wel gezegd, ach jong, al stort de hele wereld in elkaar, ik blief schilderen. En het kan me niet schelen wat ze allemaal van vroeger zeggen. Dus hij moest schilderen. Dit is Gerrit Benner, schilder. Hij werd op 31 juli 1897 in Leeuwarden geboren. Bleef in die stad tot zijn 56ste. Dan gaat hij naar Amsterdam en krijgt daar veel erkenning. In 1971 komt hij terug naar Friesland. Daar sterft hij in 1981. Wat voor man wie Benner? Een heel fijne man. Ja, heel gewoon en... ja, wat zou ik zeggen, voor iedereen kleersteen. Ja. Wie er een soort aan schilderen? Ja, teken je eerst in het begin een heel soort. Dat heb ik een soort meemaken. Dan zie je het in de kamer en dan... Nou, iedereen waar u tekenen, hè? En dat die er ook allerhande soorten materiaal, hè? Op stukjes karton. Ja, en... wat er maar voor hem hier, dat tekenen erop. Ja. Later heb ik was zo'n hier in achterkamer voor atelier. Helemaal op schilderingen ingesteld. Ja.
In de Pijlsteeg in Leeuwarden had Benner ooit een goed lopende winkel. Toch ging hij failliet. Dat betekende veel armoede en verhuizen naar weinig inspirerende arbeidersbuurten. Mevrouw Bosma kreeg werk van Benner uit die tijd. Nadien heeft ze hem niet meer ontmoet. Nou, we hebben eens een keer zoend in de stad en toen gingen we al praten dat er aankomen zo om schilderijen te tekenen. Dat is nooit best. Dus nee. Je had wel Benners, maar het stiet er net op. Het stiet er net op. Nee. Hoe vind je dat? Nou, het heeft voor mij veel waarde, ja, ik weet het net. He? Want het zijn gewoon Benners. Het binnenbanners en blauwe banners, ja. Hoe vind je ze? Nou ja, wij vonden eerst nooit net zo denderend, maar wij konden toen kiezen tussen een huiselijk tafereel en deze. En nou, toen zijn we man, deze maar. Hè? Maar ja, over het algemeen, die heeft er kritiek op en door heeft er kritiek op. Maar ik vind het wel goed, ja. Ja. Ik heb Benner leren kennen tegelijk met Oskar Kubitsch. Toen had Benner die had daar een winkeltje in de Pijlsteeg met luxe damestassen. Maar hij schilderde 's avonds of 's nachts. En wij maakten contact met hem. We kwamen hem tegen. En hij was net zo geraakt als wij met het idee, wij worden schilder. En hij had ook iets optimistisch en iets revolutionairs. Het ging over oude kunst, het ging over Elzega, iets Wiersma, dat soort mensen die vroeger in Leeuwarden de toon aangaven in die jaren. Maar hij verfoeide dat soort mensen natuurlijk wel, net als wij. Als je jong bent niet en de collectie Rignoles is bekend, Picasso breekt door, dan kun je als schilder niet meer een landschapje of wat ik dan noem een schandlapje schilderen. Niet, dat gaat dan tegen je mentaliteit. Direct na de oorlog, toen ik de eerste map zag met tekeningen, toen tekende hij alleen nog maar op de achterkant van behang, maar dat was het goedkoopste papier wat hij kon krijgen. Een rol behang. En dat tekende hij met zo'n timmermanspotlood op, zo'n ovaal rood timmermanspotlood. Dat had hij in de vuist. En dan was hij aan het tekenen op die rol behang en dan scheurde dat potlood af en toe door dat papier. En dan trok hij er een stuk af en begon hij opnieuw. Of hij plakte er een pleister achter. Siep van den Berg probeerde in 1950 een tentoonstelling voor Benner in het Stedelijk Museum in Amsterdam te krijgen. Hij laat directeur Sandberg een map met tekeningen bekijken. Een week later is de uitslag. Benner staat daar buiten op de stoep te wachten. Hij wou hem niet mee naar binnen, hij wou op de stoep blijven staan buiten en ik moest die map ophalen en horen wat ze ervan zeiden. Ik ga naar die kelder waar wij aan het organiseren waren met al die werkmandruksels. En ik zeg, die schilder van die map die staat op de stoep, hij wil niet mee naar binnen, maar ik moet me die map brengen, want hij moet me die map ergens heen. Wat zeggen jullie ervan? Toen zei Sandberg woordelijk, want ik weet het nog, en zoiets dat vergeet je niet weer. Dat is dan in je gebrand, omdat ik vond dat die man mis was, weet je wel. Woordelijk zei de lieve Siep van den Berg, wij vinden het ontzettend aardig van je dat je voor een arm mens iets wil doen, maar wij vinden bij minstens 200-300 schilders in Nederland zo'n map. Wij kunnen niks voor die man doen. Ik neem die map aan, ik zeg tegen hem, je hebt nog de tijd om je erop te bezinnen en erop terug te komen. En ik stap dat was mijn wrevel tegenover hem, want ik vond het goed werk.
Ik neem die map mee naar buiten. Hij wou weten wat ze ervan gezegd hebben. Ik zei, Gerrit, we hebben voor vanavond een afspraak gemaakt, dan vertel ik het je wel. Hij zei, nee, vertel het me nu. Ik wil het nu weten. Toen heb ik het gezegd, woordelijk, herhaald. Toen nam hij die map aan en hij zei, luidkeels, laat ze godverdomme verrekken, de klootzakken. En hij liep met zijn map weg. 5 jaar later krijgt Benner toch een expositie in het stedelijk. Daarna hangt zijn werk op veel plaatsen in binnen- en buitenland. Deze zomer is er een overzichtstentoonstelling in het Fries Museum. En een expositie in Harlingen. De collectie Rie Gubits Vellinga. Op een zondag, mijn galerie was open. Toen komt meneer Gubits, Oscar Gubits, die komt bij mij in de galerie. En vertelt mij dat hij bevriend is geweest met Benner. En dat hij Benner heel goed gekend heeft en dat ze heel veel samen hebben opgetrokken. En dat hij een hele collectie had met werk van Gerrit Benner uit de jaren, eind jaren 40, 50. Toen vertelde hij mij dat hij dat aangeboden had aan het Fries Museum, zowel aan het Prinsessenhof, dat daar van beide museum totaal niet op gereageerd was. En diezelfde avond ben ik naar hem toegegaan en sindsdien hebben wij vrij veel contact. Toen zijn ook mijn plannen ontstaan om een museum voor 20e-eeuwse en hedendaagse kunst in Friesland. En waar Benner natuurlijk een plaats in heeft. Ik vind het niet erg, ik vind het wel heel goed dat er in het Fries Museum die tentoonstelling is. En dat uit het werk uit die 40, 50er jaren, dat in een galerie even verderop dat werk ook is te zien. Dan kunnen ze van de ene naar de andere toe gaan. Als het ooit tot een museum voor moderne kunst aan het Tjurkenmeer in Friesland komt, dan horen de Benners daar zeker thuis. Benner schilderde Friesland. Volgens een van zijn zoons haatte hij Friesland. Dat was voor die zoon zelfs aanleiding om geen schilderijen af te staan voor de expositie in het Fries Museum. Die mensen die zijn in de jaren rond de Wereldoorlog zijn ze ontzettend gekrenkt door de ambtenarij. Maar dat is natuurlijk geen artistiek probleem. Dus Benner zelf heeft daar, tenminste voor zover ik het begrepen heb, nooit problemen mee gehad. Hij was aan het schilderen. Ik ben een schilderjongen. En hij schilderde lekker waar hij ook was. Door alle moeilijkheden heen. Maar er zijn bepaalde familieleden die natuurlijk die moeilijkheden echt aan de lijve hebben ondervonden. En dat die nog wat rancune hebben, dat is wel begrijpelijk. Ik vind het niet verstandig, maar het is wel begrijpelijk natuurlijk. En die trekken dan wat van die werken terug. Maar het gekke is dat hij Friesland is blijven schilderen. Ja, maar Friesland had hij al verzameld, hè? Hij had dat Friesland, wat de echte karakteristieken van Friesland had hij al helemaal in zich opgespaard. Dus het maakte hem niks meer uit waar hij werkte. Maar hij was wel blij dat hij weer terug was in Nijmegen. Men heeft me zelfs een keer laten doorschemeren dat het wat hem betreft wel wat dichter bij Leeuwarden had kunnen zijn. En dan zette hij die grote doeken, die magistrale doeken, die nou het slot van de tentoonstelling zo'n beetje uitmaken. Maar die toen niemand te zien kreeg, want die kwamen niet in de galeries. En dan zette hij die grote doeken op de ezel, zo even tegen het licht aan. En dan slofte hij terug. En dat was niet goed, even terug, weer wat beter in het licht zetten. En dan liep hij achteruit en dan duwde hij mijn buurman aan. En zei hij, oh, wel aardig nou, wel aardig. Gerrit Benner, een kunstner. Er wordt een soort van duidelijk instaande reportage. Hij wilde op dat moment. Maar er bestaat verder niks van Benner. Benner is een onbekende man, hè? Ja, nou, we hadden ook nog bij een oud boervrouw van hem geweest. Ja. En ik had nou beelden van Benner thuis. Oh? Ja, die heb ik van Tom Mercure gekregen. Die zie ik in de reportage, ja. Een VHS-baan op een kop tikken en daar staan Benner en zijn vrouw staan daarop en er zit muziek achter. Ja. En het is heel min spul. Ik had dat bandje had je nog thuis lezen.
Maar dat is het enige wat zichtbaar is van Benner en dat wisten we toen nog net. Ja. Vind je het zelf mooi, het werk? Ik vind het prachtig. Ja, ik vind Benner Lees eens uit. Nou ja, het is ook hartstikke het is Fries, maar er is juist het Friese landschap erin. En als die dwarpjes die hij schildert, vind ik prachtig. En de kleuren, ik ben wel een fan van Benner. Ja, dus gelukkig dat wat Sieper de Berg vertelt van, hij was eerst in het stedelijk net in zijn telt, Nee. zeg maar, sinds dat letter wel oorsworden is. Die zit er echt in ja. van de Berg. Ja. Ja. Ja, we nog van Amsterdam best om hem daartussen te interviewen. Ja. Maar dus vind je het zelf... Ik vind het zelf mooi, ja. Ik vind het prachtig. Mooi vond je die reportage? Of, Nee, dat vond ik al. Ja. En ik had het heel spijtig gevonden want toen ik bij Van Gewest begon, toen leefde Benner nog. En toen heb ik ook een poging gedaan, maar dat is net slagen om hem zelf voor de camera te krijgen. Nee. Maar ik ben wel een fan van Benner, ja. Okay. Nog. We kunnen even naar de winter. Als dit programma opgenomen wordt, is het geen winter. En ik weet net of het op dit stuit nog wel winter is. Maar dan is Friesland altijd wat oors. De oerlesprong naar Jela, maar hij staat wel eens dingen. Dat heb ik niet. Ja. Dat in het laatste jaar, of echt de strijd tussen Oelersprong en Nijlamer. En dat had zelfs nog op een festival in Noorwegen draait en daar een nominatie kregen. Dat had het net woen, maar prachtig. Die strijd, Oelersprong woen eerst en Schotse Letter woen Nijlamer het. En de beide plakken hebben we door filmen. Ja, nou, we zullen ongeveer een keer wat van zien. Ja. We doen nog wat hoor, want een hele singuliere reportage, want je had dus waterrenners, die rennen naar de eilanden daar, een heel onder en in het water. En nu leidt er ijs op de Waadzee in 1991. En dan gaan er ik meestal op dat ijs rennen. Ja. Laten we eerst maar eens even naar de reportage. De mensen die is tegenwoordig alles gaat zo snel in het leven en men wil wel eens graag iets beleven, iets wat niet dagelijks is. En nou is net de kunst om op het juiste ogenblik de mensen daarvoor te interesseren. Maar de ijsperiode is voor 1991 voorbij. Verbonden met het automatische antwoordapparaat van de Stichting Wadloopcentrum Pieterburen. Wij organiseren vanwege het gevaar geen ijswadlooptochten. Nou, zegt uw collega, als je die belt, via een telefoonbeantwoorder, het is te gevaarlijk, u moet in de zomer komen. Ja, dat zijn heel aardige jongens. Ze hebben mij wel eens een keer de ontslagen gezegd. Ik vind het heel aardige, beste jongens. Maar van wadlopen hebben ze geen verstand. Wij zijn met elkaar verantwoordelijk en wij durven het wel aan. Ja, dit maak je dus niet alle winters mee. Maar ik heb het erger meegemaakt. Meerschotsen veel hoger. Hè? Maar de winter die heeft niet echt doorgezet om tot zo'n beeld te kunnen komen. Nee. Jammer, hè? Jammer, eigenlijk wel, ja. Want de mensen beginnen nou net een beetje de lopen naartoe te krijgen. En nou is het weer afgelopen eigenlijk. Ja, dat is wel jammer. Het is eigenlijk een heel mooi gezicht zo. Hè? Ja, iets unieks. Je waant hier in de Noordpool. Hè?
geloof ik. Dit is de laatste keer, denk ik, vandaag. Ja, zo ziet het er wel naar uit. Ja, helaas wel. Ja. Het voorjaar dient zich straks weer aan. En dan gaan we dus weer echt wat lopen. Dat is mooier. Nou, ik zelf vind de zomer toch wel leuk. Ja. Maar altijd op het pad. Altijd op het wat. Ja. Rennen op de Waadzee, op ijs. In Greens. In Greens. Ja, Pieterburen. Ja. Ja. Maar Pieterburen woer eigenlijk net heen, hè? Dat zit ik in de reportage. Maar er waren er toch een paar man die zijn van, nou, we kennen wel wat terug. Ja, er is strijd. Net als mij weer de strijd tussen de ene watloopcentrum en het oren. Ja. Als de telefoon pakt, dan wist jij dat het net kon. Het kon wel. Ja. Dat, Nou ja, het kon wel. Als ik nog de reportage hoor, dan denk ik van, het kon misschien wel. Ja, nou, het weer prachtig. Ja? Het weer zo mooi. Ja. Wie het gevaarlijk? Net als mij net. Nee? Nee, dat gevoel hebben wij nooit gehad. Nee, maar dan rent zijn cameraman, Hans eruit, die rent met al die dure apparatuur, hoe dat is, waarvan je net weten wat dat doet. En zo. Nou ja, er waren dan een man bij die dat wel wisten. VPRO Radio weer erbij, met Peter Flik. Nou, ik denk er altijd maar genoegen over om. Ja, en hij stond uiteindelijk mee? Ja, zeker. Ja, ik ging altijd mee. Ja. Het is net zijn hand zei ze van door dat maar en kom letter maar weer om. Nee. Prachtig dus. Ja. Maar dat gebeurt nooit zo vaak natuurlijk. Het is daarna echt net zo vaak meer gebeurd. Nee. Nou ja, en ijs op het wat is natuurlijk altijd prachtig. Prachtige beelden. Ja. Nou, we zullen ongetwijfeld meer van Sjen in het programma Gewest Friesland, wat dus reportages jouw die in Friesland maken binnen uit het programma van Gewest tot Gewest in de Oude. We zijn een tak een week werk.